Dames en heren, de volgende artiesten hoef ik eigenlijk niet eens meer voor te stellen. In de huidige Limburgse muziekwereld kom je niet aan hen voorbij. Ze zijn na 3 succesvolle decennia niet meer weg te denken als het gaat om het Limburgse lied. Een lange lijst van successen bekroont hun muzikale carrière. Ze treden samen op sinds het midden van de jaren 80. Enkele hoogtepunten. In 2001 ontvingen zij de Gouden Narrekap. In 2011 de Loftrompet, dat is de Limburgse Cultuurprijs. In 2016, het jaar van de Limburgse dialecten, ontvingen zij de Veldelijke Oeuvreprijs. Ze waren onder meer winnaars van de Limbo Top 100 met het Veldboeket. Winnaars van het LVK met bijvoorbeeld Une Laten. Voor u gaan optreden Tij en Marij met het vlotte liedje Iedere dag een beetje meer. Ze worden daarbij begeleid door het Reunieorkest. Hier zijn voor u Tij. 7 dagen van iedere week, zodat ik 10 na moet spreken. Stel ik op verlangen. Dag en nacht ruim ik al licht, zo ongelogen fijn van dit. Ik hou van dit. Iedere dag een beetje meer. Iedereen heeft vandaag al weer te keer. Het wil te geven en altijd aan niet zien. Dat zit het roze licht. Ik ben zo blij. Dat wil met iedere dag een beetje meer. Ik wil de kroes van wie nog niet verleden keer. Ik ben al duizelig als ik maar denk. Dat wil met iedere dag een beetje meer. Zonder dich is niks gedaan en onzelig. Ik ga zo van verlangen. Geen minuut en geen seconde vergeet ik wie mijn hart woont. Ik wist niet zo. Een gastoptreden van Tij en Marij en zij gaan het Veldboeket zingen. U kent dit allemaal, dat hoor ik aan uw reactie. Het Veldboeket van Hanneboer Winter is de evergreen die Tij en Marij groot gemaakt heeft in Limburg. De charme van het innemende liedje wordt in dit concert gekoppeld aan de robuuste klanken van de koperblazers. Het werkt op je in en roept gevoelens op. Je kunt erbij wegmijmeren. Ik vraag u speciale aandacht voor Tij en Marij en hun uitvoering van het Veldboeket. Daarbij begeleid door het Reunieorkest Limburgse Jagers. Hier zijn voor u Tij en Marij.
Dat doen we het voor. Als de dag weer eens versleten is, als ik door een verdrukking is, dan kijk eens nog dat velboeket van mij. Die klaphoes die te kleuren stijgt, wie zijn een blijtje opgegeind, die druimt al van en hier een dag verdiend. Ik heb een velboeket geplukt, destijds in bleu, alleen voor dich. Een klaverbleedje van geluk, het zoederleed, alleen voor dich. Een kus geliefde, want ik zit, en ik dich nooit, nooit vergeet. Met een kus moe, die dich vertelt, ik heb geluk voor dich besteld. Als de bloemen dan weer slopen gaan, dan is het net de dag gedaan. Maar morgen vroeg, dan zuist het met bedrag. De jonge dag zien niet gezicht, voor levenslust, voor dich en mij, voor iedereen die dat beleven mag. Ik heb een velboeket geplukt, destijds in bleu, alleen voor dich. Een klaverbleedje van geluk, het zoederleed, alleen voor dich. Een busgeliefde, want ik zit, dat ik dich nooit, nooit vergeet. Met een kus mond die dich vertelt, ik heb geluk voor dich besteld. Met een kus mond die dich vertelt, ik heb geluk voor dich besteld. Dank u wel. Dames en heren, mag ik even uw aandacht. In de loop van hun muzikale carrière, Tij en Marijn, hebben jullie ontzettend veel fans. En die fans, die zijn af en toe geïnspireerd. Zo hebben we een bijzondere fan, die op een gegeven moment bedacht van, weet je wat ik doe? Ik ga dat velboeket eens even uitwerken. En dat is een heel eind gelukt. En onze collega zal het even voorlezen. Wat hierop staat, dames en heren, durf ik niet te vertellen, dus laten we het maar even in het geheim houden. Daar komt de juiste versie. Is pas vertaald. Dank u wel. Het velboeket. Toos van Hulst, Lijnen, is een benadigde schilderes. Ze schildert al vanaf haar jeugd. Vooral het aquarel had haar volle aandacht. De natuur in haar facetten was daarbij haar inspiratiebron. Op een gegeven moment, jaren terug, werd ze gegrepen door een liedje op de radio. Het velboeket van Tij en Marijn.
Ze dacht toen, wat zij zo mooi kunnen vertolken in de wei, dat kan ik ook, maar dan in verf. Zo ontstond het Velboeket. Enkele weken terug voor de doos, ze is nu 91, dat Tij en Marij samen met het Herolier het Velboeket ten gehoor zouden brengen op een concert in Tegelen. Toen zei ze, neem dan mijn Velboeket mee, dat op een liedje geïnspireerd is. Misschien zijn ze er blij mee en krijgt dit schilderstuk een goede bestemming. Het zij thuis, het zij elders, het mogen zo zijn. Hiermee het Velboeket door Tij en Marij.